Ham. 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 Smoked ham. Welkom bij Proef Whisky, ik ben Bart. Hey, maar zo. Ja, het was één bedoeling dat we de avond zouden afsluiten, dat we klaar waren. Maar toen kwam ze met nog een flesje aan. En toen dacht ik, weet je wat? Nou. Laten we goed gaan. Als we het toch zetten. Dus bij deze laatste rondje. Zeker weten. De, ja, hoe je dat... Het is niet de Ilag. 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 De Islay Single Malt Scotch Whisky van Glasgow. Yes. Yeah. You do the math. We gaan echt met een stevige jongen afsluiten. 58%. Cask strength. Yeah. Ja. Er staat niet veel op. Nee. Maar we gaan er zo achter komen hoe die smaakt. Flop. Nou, 58% single malt. Ze geven niet vrij van waar die vandaan komt. Nou, ik heb dus gewoon 40% er gehad. Mm. Ja, ik ben benieuwd wat jij ervan vindt, maar ze zeggen niet waar het vandaan komt. Hè? Ja, Islay, maar niet welke destillerie. Ik gok Lagavulin. Oké. Okay. Gok ik. Nou, ik heb... het is een tijdje geleden dat ik Lagavulin tot me heb genomen, dus... Nou, we gaan eens kijken. Niet bij kleur, daar hebben ze niks over gezegd natuurlijk. Bij 58% ga ik niet ervan uit dat ze chill filtering toegepast hebben. Nee, daar ga ik ook niet van uit. Het is sowieso niet Lafroy. Nee. Het zou... Nu dat ik hem nu... Als ik deze ruik, denk ik... Het zou ook nog wel stiekem ergens van Outback vandaan kunnen komen, maar niet. Hij is wel niet vegetarisch, nee. Nee, hij is niet vegetarisch. Hij is niet vegetarisch. Maar ik vind... Dus dat ik weet dat hij 58% is... Zo ruikt hij niet. Nee. Nee. Nou, siltig. Ja. Rokerig. Ja. Turf. Ja. Vlezerig. Ja, dus is dat een woord? Nee, dat is geen woord. Niet vegetarisch. Niet vegetarisch. Maar het heeft toch wel een beetje een peperig randje eraan. Ja, ja. Het rokerige draad is een combinatie van turfrook, maar ook kamferrook. Het is een combinatie van. Mm-hmm. Ik vind het wel heel prettig eigenlijk. En dat komt dan van de... Niet, toch heeft hij een licht randje citrus van. Citroen citrus. Ja. Kamferrook, turfrook, citroen, peperig-achtig iets. Lekker ziltig. Ik ben bang dat dit een hele gevaarlijke is. 58%, maar dat heb je niet in de gaten. 58%. Tenminste, zo ruikt hij. Nou, we gaan zo achterkomen. Slaatje. Slaatje. Hij is wel wat stevig op de mond. Ja. Vooral peperig. Mm. Maar die 58% komt ook op. Je moet heel even verwerken. Salt and pepper. Ja. Salt, peper. Ja. Turf. Ja. Beetje. Maar het is een heel hartige whisky op de mondsmaak. En ik denk de, ja. Want toch heeft hij iets vegetarisch. Toch iets vegetarisch. Ik heb een grasachtig. Vooral als je hem drinkt en je pakt hem door je neus terug. Mm. Heeft hij iets grassigs, hooigs? Nou, ik denk gras. Oh. Dat is ook een stevige afdronk. Het is wel eentje waar ik even daar een paar droppetjes water mee ga doen. Even kijken snap wat... Snap ik. Even kijken. Op neus hadden we rook, dus kamferrook, turfrook, ziltig. Mm-hmm. Peperig. Peperig. Citroen. Een beetje citroen-citrus. De mondsmaak is wel lekker stevig, hartig. Mm-hmm. Pittig. Ja, pittig. Maar we maken even een grapje erop dat het een vegetarische kantje heeft. Maar ik vind het wel
qua hartigheid toch meer richting het vleesachtige gegaan. Mm. Dat had je ook al aangegeven. Zou het een aardbeid zijn? Ja, of toch een lagervullen? Ik neig niet naar een lagervullen. Nee, nu niet. En Lafroyc toch, ook niet. Nee, Lafroyc zeker niet. Maar toch, als je de standaard 40% ernaast zet. Bij neig wel weer. Neig ik wel naar lekker voet. Nu heb ik ook het eerste, en dat zei ik net ook. Het eerste wat ik nu denk is. Het gaat toch wel richting een Outback. Mm. Interessant. Dan moet je kijken, dus ik denk, wat zijn de andere Isla whiskies? Van de Heaven is het sowieso. Nee. Outback staat eerlijk gezegd niet onbekend als ze eigen whiskies uitgeven voor dit soort zaken. Ja, maar lekker wat is het dan? Lekker Wilden doet dat wel eens. Zijn ze niet heel open over me. Hij gaat wel echt richting een Outback. Mm. Interesting. Mm. Van de andere kant, lekker. Prijskwaliteit, top. Mm. Ik heb €32 voor die fles betaald. Ik heb 58% alcohol. Ik heb een behoorlijk geturfde, hartige, ziltige, lekkere whisky. Ik ga toch eens even kijken wat hij doet met een beetje water. Dat hij geen pipet gebruikt in het park. Nee. Ja, ik ben de pipet weer vergeten, sorry. Ik zal er volgende keer nog aan denken. En nog eentje. Nou, ik moet zeggen, met een paar druppeltjes water komt er nog wel een iets andere neus naar voren. Er zit wel iets van leren. Echt? Ja. Hoeveel druppels water? Ja, ik had net zo'n 5 of 6 druppels had ik even gedaan. Maar ik moet zeggen, dat heb ik al vaak bij sterk gerookte of geturfde whiskies. Zodra er een paar druppeltjes water bij komt, komt er ook wel vaker een leeraroma naar voren. Ja, hij is inderdaad. Ik vind het wel een lekkere toevoeging aan het geheel eigenlijk. Maar slechts water is een goede toevoeging aan Islay whisky. Ja. Nee, maar ik bedoel, als je teruggaat van wat we eerst hadden waargenomen, dat is nog steeds. Mm. Maar die extra aroma van het leer, dat geeft het net iets extra's, maakt het net wat ronder qua neusaroma's. Ik ben fan. Ik kan nu wel niet slapen omdat ik niet weet waar het vandaan komt. Mm. Ik moet zeggen, na die paar druppeltjes water, ik vind dat er wel iets meer van sinaasappel naar voren komt. Vooral op de afdronk. Er zit op de mondsmaak, maar voornamelijk op de afdronk. Er zit toch net iets een... Niet meteen dat zoete van een sinaasappel, maar wel een beetje dat... Ja. Ja, hij ligt bitterer van de sinaasappelschil. Ja, ik snap. Ik kan me wel voorstellen, kijk, wij zijn ondertussen wat gewend en verwend qua whiskies. Die alcohol zal mensen wel kunnen afschrikken. Dus even een kleine kanttekening. Het is niet de eerste whisky van de avond. Nee. Plus, we zijn ook wat gewend. Ik kan me voorstellen voor een beginnende whisky drinken dat dit heel snel afschrikt. En ja, dan doet hij een beetje pijn. Dan doet hij inderdaad een beetje pijn, want dit is bijna 60%. Qua Isla vind ik geen stevige jongen. Maar dit is zeker geen whisky voor broekventjes. Nee, niet. Mee eens. Oh, ik vind het wel lekker. En nogmaals, het had ik bij de vorige whisky ook gezegd. Ik ben niet de Piet-tijd van die groep. Nee, maar ik vind hem niet overdreven. Dat is hij ook niet, maar ik ben ook wel. Ik ben de liefhebber van de cask strength whiskies. Oh, misschien is dat de reden dat ik. Ja. Hm. Ja. Ik denk dat het een mooie combinatie is. Dit, Mm-hmm. En als je de standaard versie, zeg maar, die is helemaal belachelijk goedkoop. Dat zijn twee leuke whiskies. Als je ze samen koopt, ben je 15 kwijt, heb je twee hele mooie whiskies. Nou, één laatste toevoeging voor de afsluiting. Die heeft even mogen staan.
heb je een paar druppeltjes bij gedaan. Hij komt nu iets zoeter over als in de bier. Mee eens, ik wil het net gaan zeggen. Ja. Nou. Dat vind ik wel heel interessant, Ja, ik moet zeggen, dat kun je toch eruit knippen, maar als we de hele avond achter elkaar zaten, hebben we maar één slechte whisky gehad. Ja, dat was de eerste. Als je weet wat het was, ja. Daar kan je klikken. Goed. Een stevige, lekkere... Cask Craft Budget Islay whisky met het hoofdkantoor in Glasgow. Ja, in de laatste rondje. In de laatste rondje. Hele mond vol. En hierbij ga ik afsluiten. Dat doe ik daar als je naar buiten loopt. Ja, is goed. Ik moet ook erbij zeggen dat dit niet de eerste whisky is van de avond. Het is wel de eerste met 58%. Oké, okay. Ja, dat wel. Ook wel eens vaker een leeraroma naar voren. Dat ligt aan de watermaatschappij hier. Ja, misschien wie weet. Nee. Ja, die hebben geen overal zien werken, allemaal een leren broek. Och, 50%.